Jij luistert naar de Fire Fury podcast met Waarom niet. Let's do this! Welkom bij de Fire Fury podcast, waar jij leert meer positieve acties en emoties te creëren, ongeacht je omstandigheden. Ongeacht omstandigheden in het verleden of omstandigheden van heden. Ik ben je host, Waarom niet, maar mijn vrienden roepen me gewoon Waarom, dus dat mag jij ook doen. Ready to create the life you want and to blow your mind with your own success? Let's do this. Horen we dat? Ik zat dus te denken, wat zou een fitting intro song zijn voor de eerste podcast? En toen dacht ik aan A Whole New World van Disney Channel's Aladdin. Maar why though? Ik heb mezelf gezegd, I am spreading the gospel of mental health. En ik spread de gospel van mental health. Waarom eigenlijk? Omdat ik ervan verzekerd ben dat we were not put here on this world to suffer. Suffer emotionally, suffer physically, suffer financially. En in 2021 er is zoveel research gedaan, er is zoveel ervaring, er is zoveel know-how die we kunnen gebruiken om het leven te creëren die wij willen. And that's why I'm spreading the gospel, because you don't have to suffer. Ik zeg het nog een keer. Welkom dus bij de eerste aflevering van de Fire Fury podcast. Ik zat te twijfelen of ik een podcast wilde starten. Moest ik meer op YouTube focussen? Moest ik meer op mijn nieuwsbrieven focussen? Maar als ik zelf naar mijn eigen leven kijk en naar hoe ik content consumeer, zie ik dat ik, ja, I appreciate video's, maar ik apprecieer ook podcasts. Dingen waarnaar ik gewoon kan luisteren, omdat wanneer ik aan het lopen ben of wanneer ik aan het rijden ben, het super handig is just to pop it in and to learn something. Dus dat wil ik jullie ook aanbieden. I want to serve you the best that I can. Ik wil je het beste geven waardoor je de gospel ook kan accepteren. En je leven kan transformeren in een manier dat will blow your own mind. En ik denk dus dat een podcast een handige aanvulling zal zijn. Na deze eerste podcast aflevering, it will be a whole new world for you. Misschien, wat is het woord? Misschien ben ik een beetje overmoedig. Maybe I'm biting off more than I can chew. Maar geloof me, na de informatie die ik je vandaag geef, zal jij de wereld om je heen anders zien. Let's jump into it. Laat me beginnen met deze waarheid. Deze simpele waarheid. Namelijk, je gedachten zijn geen feiten. Zometeen ga ik dus verder uitleggen waarom ik dat zeg. Maar het is belangrijk te beseffen dat what you think is not always the truth. Dit zorgt voor zoveel pijn en verdriet bij veel mensen. And let's dive into this. Het is super controversieel, maar ik zeg het nog een keer. Je gedachten zijn geen feiten. This is actually the key to the universe. Eigenlijk er zijn nog meer facetten to this key, maar onthoud dit. De grootste issue dus is dat mensen denken dat hun gedachten feitelijke informatie is. En ik wil je herinneren dat dat niet altijd zo hoeft te zijn. In principe, het is vaak niet zo. Ik had dus recentelijk nog een coaching sessie met iemand. En ze pakte haar cel. En ze keek dus even naar de appjes. En ze zei, kijk, mijn vriend appt me weer. Als hij van me hield, zou hij me niet appen, maar bellen. Hoor je dat? Ik herhaal het weer. Ze zei het zo matter of factly van, als hij van me hield, Waarom, zou hij me niet appen, maar hij zou me bellen. En hier kan ik dus pinpointen dat deze gedachte dus zoveel pijn veroorzaakte. Want als ik je vraag, als hij van me hield, dan zou hij me bellen en niet appen. Is dat een feit? Is dat voor iedereen zo? Is dat de waarheid? Nee, het is jouw waarheid. Maar wat we vaak doen is dat we onze waarheid op andere mensen projecteren. En daarom zeg ik dus onze gedachten zijn geen feiten. Maybe when they're in your mind, when they're in your head, they seem like factual information, but they're not. En zo zijn er verschillende dingen die we onszelf aanpraten of die we onszelf zeggen. En we think that we're right, but I want to challenge you on that. Dat de heleboel dingen die je denkt, of de heleboel dingen die je aan jezelf zegt, niet gebaseerd zijn op waarheid of feitelijke informatie. En wat ik feitelijke informatie roep, is dingen die je dan de rechter kan brengen. Dat is een man. Dit is taaienblad. Ik heb toevallig taaienblad geoogst uit mijn tuin. Dit is een podcast.
These are the facts of our lives. And what causes our pain, what causes our suffering is the thoughts we have about the facts of our life. En nu komen we dus in de model. De model is dus de sleutel van de universe. Ik heb je dus de eerste key gegeven. En dat is je gedachten en je feiten. Als je dat onthoudt, ben je half op weg to creating the life you want. En nu wil ik je dus de model uitleggen. De model is een simpele manier om naar deze wereld te kijken. Het gaat je leren hoe jij de wereld ziet en hoe anderen de wereld zien. In principe komt het op neer dat mensen maar 5 problemen kunnen hebben. 5. Ik weet dat misschien de fase waar je bent op dit moment, of als je om je heen kijkt, lijkt het overwhelming. It's a lot of problems, a lot of issues. Maar ik wil je garanderen dat er in principe maar 5 problemen zijn waarmee mensen kampen. Het is belangrijk om te weten wat de problemen zijn waarmee we kampen. Omdat ik dus altijd zeg, als je naar de dokter gaat en de dokter vraagt, hey, wat doet pijn? En hij zegt, alles dokter, alles doet pijn. Kan de dokter je niet zoveel helpen? De dokter gaat je paracetamol geven, of je misschien een placebo geven. But at the end of the day, we still don't know specifically wat je pijn doet. Daarom is het belangrijk om specifiek te zijn. En de model gaat je dus helpen specifiek te identificeren waar je struikelt. De 5 dingen waarmee mensen kampen dus, de 5 dingen die mensen pijn doen, zijn onze omstandigheden, onze circumstances, onze T, onze gedachten, onze F, onze feelings, onze gevoelens dus, onze A, actions, onze acties of inacties. Is inacties even a word? I mean inaction, maar acties of lack thereof, lack of action. En uiteindelijk onze R, onze resultaten. De model kan je dus zo zien. Ik ga een simpel voorbeeld geven. Op de flyer van deze podcast dus, zul je schematisch zien hoe de model op papier eruit ziet. But bear with me now. Say, onze circumstances, onze omstandigheden, dat is aan de bovenkant. Onze omstandigheden zijn, zoals ik al eerder zei, de feiten van ons leven. De facts. Een man, een vrouw, een hond, een huis, rood, geel, dat zijn feiten. Dat zijn things you can take to the bank. Dat zijn dingen die je naar de rechter kan brengen. En de rechter gaat zeggen, weet je, Allah die naar you say, jij hebt gelijk. Dat is een man, ja. En onder de C komt dus onze T, onze thoughts, onze gedachten. En onze gedachten zijn de zinnen die we hebben gevormd in ons hoofd over de omstandigheden in ons leven. Dus onze T is een reflectie van de C bijna. Dus onze thoughts zijn een reflectie van onze circumstances, onze omstandigheden. En daar ligt het probleem. Veel mensen dus denken dat hun thoughts feiten zijn. Zoals ik al zei, dat is niet waar. Wanneer we zeggen dus, dat is een mooie man, is dat een feit of is het een gedachte? Wanneer we dus zeggen, dat is een lelijke bank, is dat een feit of is dat een gedachte? Ik wil dus vandaag met je delen dat gedachten zijn. De feiten zijn things that zwart with everybody would agree. Al de andere dingen eromheen, dat zijn probably your thoughts. En besef dus dat wij, wanneer wij dus een bepaalde gedachte hebben over een feit in ons leven, zal deze gedachte, en dit is nu waar de magic starts, zal deze gedachte onze gevoelens bepalen. Wanneer wij zeggen dat is een mooie man, weet je, dan kijk je op. Weet je flirt op. Of dat is een mooie bloem. Maar wanneer wij dus zeggen, dat is een lelijke man, dat was een moeilijke tentamen. All those, the sentences we say on our head, de dingen die we onszelf zeggen over de feiten, die beïnvloeden onze emoties vreselijk veel. En dat is dus de issue. We snappen niet altijd de connectie. We hebben dus een feit, denken iets over deze feiten. En wat we dus denken over de feiten, creëert ons gevoelens. Gevoelens zijn meestal 1 woord. Boos, bang, angstig, gelukkig. 1 woord. Onze gedachten zijn meestal zinnen. Wanneer we deze gevoelens dus hebben uiteindelijk, deze gevoelens zullen onze acties of inactions leiden. Wanneer je dus blij voelt, wanneer je dus open voelt, wanneer je opgewekt voelt, zul je dus ook andere acties hebben dan wanneer je bang voelt, wanneer je angstig voelt, wanneer je alleen voelt. En deze acties, geaccumuleerde acties, zullen ons resultaat bepalen. Onze R. Dit is dus hoe ik het noem, the key to the universe. Wanneer je dus beseft dat je omstandigheden, je acties, je resultaten, je gevoelens niet bepalen, maar dat jij dat zelf doet, you will understand that you are the captain of your own ship. En dat jij
het leven die je wilt kan creëren. En dat jij het in je hand hebt. Je zal dus beseffen hoe ons brein werkt. Wil je dus aan de resultaten van je leven werken? Wil je andere resultaten? Wil je andere acties? Wil je minder eten? Wil je echt op je voeding beginnen te letten? Wil je beginnen te sparen? Wil je een x amount of money? Dan wil ik je aanraden om niet alleen op je actie te focussen. Want dat is dus wat we doen. We willen afvallen, dus gaan we googlen. Informatie pakken. En at this point, a lot of us have information overload. We hebben veel te veel informatie. En wat we met de informatie doen, is dat we vragen, wat moet ik doen? En at this point weet iedereen eigenlijk al wat je zou moeten doen om af te vallen, toch? Je zou minder moeten eten en meer moeten bewegen. Maar hoe komt het dat we dus dat niet doen? En dat is waar de model in komt. Dat is waarom we ons voet elke keer stuiten. Omdat we vergeten te focussen op onze gedachten. Af en toe heb ik dus sparring-sessies. Is het coaching-sessies? Nou, ik zou zeggen sparring-sessies met mijn moeder. Where we talk about life. Where we talk about waar we zijn op dit moment. Waar ik ben. Where we talk about finances. Ik leer heel veel van haar. Misschien breng ik er ook een keertje op deze podcast. Because I think dat jullie heel veel anders zouden kunnen hebben. Maar ik had dus een sessie met haar. En mijn moeder is een vollere vrouw. En ik legde er dus de model uit. Ze had het over, reis. Reis is die dikmakertje. En toen we dus aan het praten waren, had ze het over corona, hoe ze is opgevoed in corona. En toen zei ze, ik ben echt een reisvrouw. Ze zei het heel matter of factly, feitelijk. Ze zei, ik ben een reisvrouw. En toen zei ik, ma, met alle respect of course. Ik zei, ma, ik zie het ook aan je. De feiten in ons leven, ik ga je dus nu een praktisch voorbeeld geven van hoe je de model kan gebruiken. De feiten in ons leven zijn neutraal. Reis is een feit. Reis is neutraal. Reis heeft niets te maken met hoeveel je het kreeft. Het feit dat je zegt, ik ben een reisvrouw. Het feit dat je het ook gelooft. Het feit dat je zo gaat bewegen. Het feit dat je ook zal gedragen als een reisvrouw. Dat resulteert dus in overeating, in te veel eten en dikker worden. Niet het reis. En dit besef is wat ik jullie wil meegeven. Op deze mooie journey dat je hebt gezegd dat je wil starten. Wat ga je moeten doen om je gedrag te veranderen? Om het leven te creëren dat je wilt. Om meer te halen, om meer te doen. To have the life you want. Tuurlijk is actie belangrijk. Maar besef hoe lang je al hebt gefocust op de actielijn. Besef hoe lang je al focust op wat moet ik doen. At this point you know what to do. Maar hoe komt het dat je het nog niet start? En ik zeg je, het ligt aan de thee. Het ligt aan de model. Het ligt aan jouw model die je gecreëerd hebt. Mijn vraag naar jou toe is dus, wat is jouw model? Hoe zie jij deze wereld? Wat heb jij ingevuld voor je C-lijn, de circumstances, de thoughts, de feelings, de actions en de resultaten in je leven? Hoe ziet het er voor jou uit? We gaan er flink mee oefenen en in de volgende podcast wil ik zelf een van mijn models, mijn persoonlijke models, met jullie delen. Hoe het systeem eruit ziet dus, is dat jij je current model op papier zet. Hoe zie jij de wereld op dit moment? Wat creëer je voor jezelf op dit moment? En daarna zouden we ook een ander model kunnen creëren met, waar wil je naartoe? Wat voor acties heb je daar nodig? Wat voor gevoelens heb je daar nodig? Wat voor gedachten heb je daar nodig? Maar dat is later zorg. Voor nu is het belangrijk om te weten dat de model vooral introspectief is. Dat het je helpt inzicht te krijgen in jezelf. Dat het je helpt je gedachten, je gevoelens, je acties, je resultaten te ordenen. En dat hebben we nodig, want we moeten eerst weten wat precies pijn doet, right? Wat doet precies pijn? En dan kunnen we verder plannen. Dus, at this point wil ik je vragen om even bij stil te staan met de informatie die je vandaag hebt gehad. Hoe ziet het er voor jou uit? Welke dingen zijn feiten en welke dingen zijn gedachten? De komende weken of de komende week, wanneer iets in je hoofd oppopt, zou het een goede vraag voor jezelf kunnen zijn van, is het een feit of is dit een gedachte? En daar zit de kracht. Daar zit de kracht. Want wanneer je beseft dat iets maar een gedachte is, heb je door dat you can change that thought. Heb je door dat you don't have to entertain that thought. Maar dat, vrienden, is weer voor een andere podcast. Ik hoop dat je genoten hebt van de eerste podcast van Fire Theory. Ik hoop dat je er wat aan hebt gehad. Let me know, laat wat van je horen. If you have questions, stuur ze voor me. Je kan me vinden op mijn socials, Facebook en Instagram @Gwamungindi, GWAMUNGINDI. Pak je huiswerk op. Let's get this ball rolling. It's a whole new world out there, guys. Let's create it.
Laten we niet erop wachten, laten we het creëren. Aboom, tot de volgende aflevering. Bye!